Hoi, ik ben Jet en vandaag neem ik jullie mee in Breskens. Wat vindt u het leukste in Breskens? Zee en oude huisjes en zo. Nou, ik zit in Nieuwvliet zit ik al 40 jaar. Maar iedere dag kom ik even in Breskens. Dan vinden wij het gezelligste, Breskens. Ik zou wel een huisje willen kopen, maar dat zit er niet in. Wat vindt u het leukste aan Breskens? De bedrijvigheid. Ja, eigenlijk heb je er alles bij de hand. De zee, het strand, mijn werk. Ik werk in Breskens, dus ja, gewoon gezelligheid. Leuk dorp. Wat vindt u het leukste evenement in Breskens? Ja, de visserijfeesten. Altijd leuk, gezellig, druk. Van alles te doen. En wat is uw mooiste herinnering aan Breskens? Ja, een heleboel. Te veel om op te noemen. Wat vindt u het leukste aan Breskens? Het leukste aan Breskens, dat is de afwisseling. 's Winters lekker rustig, in zomer heb je hier meer toerisme en wat meer geloop staan. En wat vindt u het leukste evenement in Breskens? Een strijdfeest. Wat vindt u het mooiste plekje in Breskens? De haven. Wat is uw mooiste herinnering aan Breskens? De mooiste herinnering aan Breskens is dat ik daar geboren ben. Niet dat ik daar een herinnering aan heb, maar ik heb er geboren. Ja, alles eigenlijk. Ik ben hier geboren, het strand, ja, eigenlijk meer het strand aan de zee. En ja. En wat mist u in Breskens? Ja, bepaalde winkels ook. Ja, schoenenwinkel. Wat vindt u het leukste evenement in Breskens? Ja, visserijfeesten. En waarom? Het is gewoon iets nostalgisch. Vroeger was het natuurlijk wel leuker. Er zijn natuurlijk heel veel botenwagens, vissersboten. Maar gewoon de drukte, leuk. Allemaal massaal en het is gratis allemaal. En wat is uw mooiste herinnering aan Breskens? Ja, dat ik hier geboren ben. Hè. Ik heb hier op school gezeten, de kleuterschool. Ik ken heel veel mensen. Ik heb hier in de slagerij gewerkt. En wat vindt u belangrijk aan Breskens? Ja, de leefbaarheid. Hè. Het jammerste vind ik wel dat de boot weg is. De verbinding naar Vlissingen met auto's. Dat mis ik wel eigenlijk. Ja. En wat vindt u het mooiste plekje in Breskens? Ja, de havens. Hier het strand, zo heel deze kust tot dan Portugal is, dat vind ik mooi. Ja. Bedankt voor het kijken naar deze video over Breskens. Nu ga ik zelf nog even een rondje lopen.